Nou, goedemorgen mensen. We staan hier in kasteelpark Hattem. We gaan een aantal opnames maken hier om een mooie uitzending te maken. Chris Trines zal het camerawerk doen en ik zal u rondleiden. Dit is niet maar één aflevering. We gaan heel Midden-Limburg bezoeken. En van Heidse tot Berg en van Moorvoort tot zeg maar, naar de Mienweg. En we proberen eigenlijk de leuke, fantastische natuur in Midden-Limburg in beeld te brengen. Zodat Gerrit het dan ook kunt gaan beleven. Ja, we staan hier voor kasteeltje Hattem. En de eerste plek waar we rond gaan kijken, dat is kasteelpark Hattem, zullen we maar zeggen. Het Vredespark, werd ook wel gezegd. Dat is een aangelegd park. En de andere kant ervan, daar ligt een Aaie-Roermeander. En het mooie van deze twee stukken gemaakte natuur en zeg maar Aaie-natuur, die zichzelf eigenlijk ontwikkeld heeft, is die tegenstelling. En daar gaan we vandaag naar kijken. Ik loop nu weg bij kasteeltje Hattem, richting de Aaie-Roermeander. Achter me gaan nog een paar gebruikers van het park staan. Het is natuurlijk prachtig dat hier midden in de stad zo'n park ligt. Deze laan is heel apart door zien beuken, rieën. Twee ziebeuken eigenlijk. Het lijkt wel een kathedraal waar zie je dan die beuken de ziebeuken vormen. Beuken, ziebeuken, pas allemaal in één. We staan hier een beetje een ooibos type. Dat is waar het heel erg vochtig is. Daar kunnen eigenlijk alleen buimgroeien die ook tegen die vocht kunnen. Ooit hebben ze hier tussen allemaal populieren aangeplant. Canada-populieren. Ja, die kunnen er helemaal niet tegen. Dus die gaan nu sowieso allemaal het loodje leggen. Maar wat we dadelijk zullen zien is dat die dan meteen ook weer de basis zijn voor nu leven. Zit er een hulst. Wat we eigenlijk wel kennen van kerststukjes. En de bovenkant, daar zijn de bladeren heel mooi ovaal. En aan de onderkant, daar zien we eigenlijk dat er allemaal van die stekels aan zitten. Dat is nu het geval. Aan de onderkant werd er aangevreten door de runderen die hier lopen. En aan de bovenkant niet. En wat duidt als het nodig is, dan maakt er van die stekelachtige blaaier. Want dan denkt er echt weer opgevreten. En aan de bovenkant duidt dat niet. Dat zou verlies van energie zijn. Dus hij gaat eigenlijk heel secuur met de energie om die er heeft. Nou, hier zit je de rode geuzen. Rode geuzen die zijn eigenlijk in de plaats gekomen van de Galloway-runderen. Dat waren die zwarte, hele dikke, ruige beesten. Maar nu zijn het de rode geuzen dus, die kunnen het beter tegen de warmte. Die Galloways die krijgen het gewoon te warm in Nederland in de zomer. Nou, die rode geuzen die moeten het gebied openhaaien. Dus alle opslag van buimkes en andere graassoorten, dat pakken die weg. Dat verteren ze, de helft gooien ze weer terug. Maar uiteindelijk zien ze dat het gebied een klein beetje gaat verschalen, dus minder mineralen. En het blijft open. Dat is eigenlijk het onderhoud wat hier gebeurd werd door deze beesten. Ja, wat we hier zien is zo'n omgevallen Canadese populier. Na de oorlog zijn die hier veel aangeplant, want die trokken veel water weg en dan werden het vanzelf gaat dreuger. En dan kostte het weer meer gebruiken voor het veder op te zetten. Wat hier nu gebeurt is, na 50, 60 jaar, dan gaan ze meestal toch al een beetje een loodje leggen. Maar een flinke windhoos en dan gewoon als luciferhoutjes knappen ze om. Zeker ook omdat ze met te veel in het water stond tegenwoordig. Het water werd een beetje tegengehaald om weg te struimen. En daardoor zijn die wortels stonden ze gewoon in het water. Wat we hier zien is
mooie tondelzwammen. Deze grote zwammen, dat hele dradensysteem van die schimmels, dat gaat door de hele boom. Maar af en toe dan komt er zo'n vruchtlichaam uit. En de bedoeling is dat hier de sporen gemaakt werden, zodat er zich kan verspreiden. Er zijn steeds meer tondelzwammen in de natuur. En dat heeft ook te maken dat voor doodhout tegenwoordig laten liggen. Ja, het is typisch hier wie er van binnen weg aan het rot is. Hij leeft nog wel, het zal niet lang meer duren en dan is het helemaal... en van binnen zit de hemel voor insecten, kan je wel zeggen. Die hier overal hun larven liggen en die larven die leven dan weer van het hout. Nou, ik loop hier naar beneden een stukje, want waar we uitkomen is hier de echte Ajo-roermeander. De roermeander is eigenlijk van die kant gekomen, verkallen over misschien wel 1000 jaar nog meer geleden. Deze kant opgestruimd, heeft hier de bocht gemaakt en struimt dan richting, richting de kathedraal, zo te kunnen zeggen. Maar eigenlijk is het hele gebied natuurlijk hier allemaal van de Roer. En ook van de Maas geweest. Dus dit is eigenlijk een geologisch proces wat zich hier afgespeeld heeft. In de Boetebocht, dit is een Boetebocht geweest, daar is het altijd het leegste. Want eerst heeft de Roer natuurlijk meer naar die kant gestruimd, maar later dus steeds meer hier, heeft dat uitgesleten. En dat zijn we nog steeds terug, naar 1000, 2000, 3000, nog langer jaren. Nou, dit is omdat we het water een beetje opstuwen. Daardoor stijgt hier nu water. Het is lang dat dat niet geweest is, maar de laatste jaren dus wel. En op die manier kan dit gebied zich verder ontwikkelen. De eiken die net op het dreugen staan, die gaan het halen. Die hebben er geen last van. Maar de populieren die dus na de oorlog zijn aangeplant, die gaan langzaam maar zeker weg. En daar maken dus heel veel vogels gebruik van. Ja, hier zo'n omgevallen Canada-populier. En doordat hij de grond een beetje mettrekt met zijn wortelstelsel, wat heel oppervlakkig is, kom je hier dat er wel gaat gaten in. En of een ijsvogeltje, die wil dat wel eens een beetje uithalen. Een oeverzwaluw en de kinderen zijn nestje maken. Meestal verzinnen het hier niet, maar meestal dan zien ze ook een beetje poep zo er even aflopen. Maar dan moeten we het verder in het jaar zien natuurlijk. Nou, kijk eens wat die vogels hier gebruik van maken van deze Ajo-roermeander. Nu dat water een beetje hoger stijgt. We zien daar een wilde eend, de woerd, menke. We zien de grauwe gans, we zien zwanen, meerkoeten zijn er achterdoor. Dus van alles en nog wat hier gebruik van maakt. Ja, dit wat we hier voor ons zien, dat is ook zo'n echt nat stuk. Het zit hier ongeveer op 18 meter boven NAP. Maar wat we zien is dat het zo nat is geworden. Ja, de Ajo-bewoners hier, die willen hier toch wel gaat buim laten groeien. En als het dan zo nat is, dan lukt dat niet. Dus wat hebben ze gedaan? Ze hebben hier van die kanaaltjes gegraven om het water af te voeren, dat het gaat droger worden. Maar dat is eigenlijk nooit echt goed gelukt.
omdat er te veel kwelwater van de Roer hier naartoe struimt. En het eigenlijk gewoon vochtig blijft. Wat die wel gaat groeien, dat is zwarte els, dat is wilgen. Maar ja, weer door die rode geuzen werd het ook allemaal een beetje kort gehaaid, dus ook een beetje open gehaaien, zodat de bodemflora zich ook kan ontwikkelen. These boots are made for walking. That's what they do. You keep Walking, saying there we you go. got something for me. Something you call love, but confess. You've been a messin' where you shouldn't have been a messin'. And now someone else is getting all your best. Ja, ik sta nu op het bordes van kasteeltje Hattem. 1710 is dat gebouwd. Het wordt eigenlijk altijd al een beetje een boeteverblijf in een vochtig stuk omgeving. Nou, toen is dit kasteeltje gebouwd en ja, het duidde eigenlijk nog heel erg goed. Er zijn belangrijke activiteiten hier vroeger geweest. Hammerveld Jazz Festival bijvoorbeeld. Het is echt legendarisch, zal zomaar weer opnieuw opgestart kunnen worden, men weet. Maar als we even naar het kasteeltje zelf kijken, dan zijn er hier mooie trappen die naar boven gaan van Naamse steen. Er zijn aaien baksteen, hè, hoogstwaarschijnlijk van klei uit de Maas. Maar zeker ook rechtsboven de versieringen die daar zijn, die arkeltjes, die zijn later toegevoegd om het toch nog wat meer cachet te geven. Want men zei eigenlijk, het is het kleinste kasteeltje van Nederland, maar veel zijn er wel heel erg trots op. There you are, trying to hide from the black of... Nou, wat je hier ziet is een sequoia, oftewel een mammoetboom. Die kunnen ongelooflijk groot worden. Ze zijn uit de Verenigde Staten ooit deze kant opgehaald rond 1910. En als ze deze boom zien, dan is het heel duidelijk dat ze dus ook in die tijd geplant zijn en dus al meer dan 100 jaar oud zijn. Wat wel grappig is, is die mooie kleuren die er heeft. Dat teergroen en hier dat mooie roesbroen. En daar kun je erop houden. Boksboom. Het is echt een mooie zachte boom. Mijn vader heeft ooit door zo'n boom gereden in de Verenigde Staten, maar hadden ze er een tunnel onder gemaakt. From the black of night, keeping small, holding out. We gaan nu het kasteelpark Hattem in, dus echt het kasteelke Hattem staat. Het park is in 1962 heeft het echt een flinke kick gekregen, want toen wordt hier de tentoonstelling De Brug naar de Nieuwe Tijd, dus de Maasbrug, de huidige Maasbrug, die toen aangelegd is geworden. En mijn vader heeft zelfs die tentoonstelling die hier toen op dit terrein is georganiseerd, ja, in goede banen moeten leiden. En toen is er een mooie aanplant geweest van allerlei planten. En een van die plantjes, dat is de bosanemoon die hier staat. En die ja, echt het voorjaar ons laat beleven. Bosanemoon, daslook, sterhyacint, zie ik nog meer van die voorjaarsbloeiers. Dat noemen we eigenlijk stenzenplanten. Wie komt dat? Als ze nu een beetje een rieke boerderij had of een kasteeltje, dan moesten ze daar chique planten neerzetten in het voorjaar, want ze zetten daar ook beuken neer. Dus later in het jaar is er dan weinig leeg. Dus in het voorjaar dan kosten die dan snel bloeien, nog even gaat reservevoedsel maken en het volgend jaar weer uitkomen. En de bosanemoon hier is daar zo'n mooi voorbeeld van. Nou, jaren werden hier gemaaid en gemaaid. En ja, er wordt eigenlijk weinig van deze plekken nog over. En toen hebben we met de gemeente, met Wilbert Dekker samen, hebben we bij de gemeente is aangeklopt. Kent je dit stuk? Pas meien in juni. En dat gebeurt tegenwoordig en we zien elk jaar dat de bosanemoon en andere plantjes, we hebben net blauw druifje gezien, we hebben speenkruid hebben we gezien, we hebben het maartviooltje wat hier staat hebben we gezien, daslook. En nu kan dat langzaam maar zeker
steeds beter zich ontwikkelen. En het maakt deze kant werkelijk een hele mooie entree van het park. You take mine, won't take yours. Slowly lower to the floor. You will get what you came for. Lay your eyes on me once more. Can't beat you, but it's alright. I will not fight. Keep me airtight. Yes, it's alright. Dit is in de beul van Park Hattem. Dit is gemaakt door Frans Peter uit Zwamen. Hij is toch een hele beroemde kunstenaar, want hij heeft ooit geëxposeerd op de wereldtentoonstelling in Osaka, in Japan. En ja, we hebben al een paar van hem zien beeldbouwwerken, zo kun je het eigenlijk beter noemen als beeldhouwwerken, bekeken. Dus in het restaurant stonden er 2. Wat is Frans Peters, wat Duiter eigenlijk? Hij zei, ik sta voor een vlak. En als ik voor een bolvorm sta, dan gaat dat vlak, dat loopt eigenlijk alle kanten op. En verspreidt zich zo. Maar uiteindelijk gaat de bolwerking door en kunt achter weer bijeen. En hij vindt dan dat er eigenlijk dan tegenover zijn eigen ik komt te staan. Nou, hier zal er wel een beetje een periode hebben gehad dat het ook een beetje gespleten wordt, want de beul zijn een beetje uiteengevallen. Maar dat is mijn interpretatie. Nou, dit is een ontvangsthal. Ja, nog niet direct het mooiste stuk van het park. Het steurt eigenlijk wel, want Park Hattem is eigenlijk een Engels landschapspark en daar horen niet te veel geboeien en beelden in te staan. En hier hebben ze het wel een beetje gemaskeerd. Hier staan veel stammige prunissen en die gewoon het een beetje dicht maken, doordat we in ieder geval niet tegen die ja, gebroken wit, grijze, groot geboe aan gaan kijken. Ja, dit is een ent, dus de onderstam is eigenlijk wild en de bovenstam is wat we er eigenlijk willen hebben. Dus dat is de mooie bloesem. En deze staat wel heel vol. Hier stonden er een stuk of 7 en bij de kanten 3, 4. Maar ja, aan de ene kant is met het renoveren van het park zijn die gerooid. Omdat ze toch wel de tand destijds niet hadden doorstaan. Maar deze doen het nog en ja, het ziet prachtig uit. Het wordt een tunnel en nu nog een halve tunnel. Ja, dit is een fantastische boom, hè? Een Oosterse beuk. Ja, in een park daar kunt ze wel links en rechts het buin naartoe halen, mits het niet verspreid over het hele land. Dan dat mag in een park, dat wil ze ook in een park. Het exotische buimen daar hebben staan. Ja, deze is meer dan 100 jaar oud, ik denk 150. Ik kreeg het wel zwaar, want een beuk kan nu niet 200-300 jaar werden. Meestal komen er gaat schimmels in en dan ga je er langzaam het loodje leggen. Wat hier ook mooi is, als hier onder gaat staan, zeker als de blaaier er vol zijn, dan hoort ze van het verkeer niet zoveel meer. En als er heel wat luistert, dan hoort ze de blaadjes uitkomen, zeg maar uitvouwen. En dat is een grappige belevenis hier bij deze Oosterse beuk. Nou, in het park hier staan nog wat perken met narcissen. En narcissen is wel een bijzondere plant. Eigenlijk een wilde bloem, die gewoon in de natuur voorkomt. Maar ja, dat is gecultiveerd. Van alle kanten hebben ze zaden bijeengebracht en gekeken wat eruit kwam. En uiteindelijk werden die dan vermenigvuldigd. En in de tuin gezet. Of hier, deze vind ik eigenlijk de schoonste. Dat is met mooie witte kroonbladeren en zo'n konus die hier naar buiten komt van oranje. Hier staan ze 3 verschillende bijeen. Meestal zijn voor een heel perk met één soort. Voor mij zijn het de paasbloemen.
Ja, dan begint echt de lente als de narcis gaat bloeien. Nou, we staan hier bij het Vredesmonument, het Indië-monument moet ik zeggen. Het Vredesmonument staat een stukje verder. En hier werden de soldaten die omgekomen zijn vanaf 45 tot 62 in Indonesië herdacht. Het was eigenlijk nooit in Nederland dat er een plek voor was om daar bijeen te komen. Uiteindelijk heeft Hans Kremers door de aanzet toegegeven en het Dick van Wijk met Wienand Teunissen hebben het hele plan ontworpen. De zuilen die er staan met alle namen van de overledenen, die geven toch wel een mooi beeld van deze plek. Het is sowieso een bijzondere plek, het heeft ook koloniaal verleden, heeft het ook met te maken. Maar deze mensen die niet eens wisten waarom ze precies werden afgevaardigd naar de Indonesië, daar zijn er toch een aantal van omgekomen en ook veel die er veel leid van hebben gehad daarna. Ja, voor mij is het wel een heel mooi kunstwerkje. En wie ze ook even in Indonesië waant. 2 karbouwen. Straks, als het zeker niet meer gaat vreren, dan spuiten ze water eruit. Het is dan een fontein. En dat water dat loopt weg via de sawa's. Dat gaan we dadelijk even wat beter bekijken. We hebben hier die sawa's nagebouwd en uiteindelijk kun je het dan in de zee terecht, zoals ze kunnen zeggen. Maar dit mooie, magnifieke bronzen beelden, deze karbouwen die dus in Indonesië op het land de ploeg moeten trekken, ja, vind ik erg mooi. Nou, het zou schoon zijn om, als het water nu hier wegloopt, over die sawa's heen, dan kun je zitten en dan luisteren naar dat geluid van dat kabbelend water en laat het park, de natuur eigenlijk tot rust komen. In 2003 is het park verder uitgebreid met het Vredesmonument wat hier in de Viever staat. Weer Dick van Dijk en Wienand Teunissen hebben dit ontworpen en gemaakt. En het is eigenlijk vanaf 1950, de Korea-oorlog, dat Nederland zijn vredesmissies ondersteunt. Maar ja, daar komen ook mensen om. En ook daarvoor is hier een plaats gemaakt dat die mensen ergens her kunnen komen om hun familie, vrienden te gedenken. Nou, we gaan afsluiten. En wat wel schoon is hier dat die rhododendrons die hier langs de gracht staan, dat is de Pontische rhododendron. Ik kan er ook niks aan doen, maar zo heet het nu eenmaal. En ik ben er eigenlijk ook wel een beetje trots op dat we hier in Remeun mijn naamgenoot in de plantenwereld een beetje kunnen bekijken. Ik hoop dat je genoten hebt van deze uitzending en dan hoop ik dat we de volgende maand in een ander gebied zitten. Tot dan, op pad met Mat. Goedemorgen.